De afgelopen 10 weken trok Popronde door Nederland. Van donderdag tot en met zondag werd elke dag een andere plek aangedaan. Als 40ste en laatste locatie stond zondag Venray op het programma. In het Oderpark trapte Mitch Rivers het slotakkoord van het Reizend Muziekfestival, dat dit jaar voor de eerste keer hier georganiseerd werd, af. Ik ben heel blij, ja. En zeker omdat, ik ben voorzichtig begonnen, want omdat het de eerste keer is. Ik weet nog niet hoe het in Venray gaat lopen, het is heel spannend, maar het is een beetje uit de hand gelopen, want Venray heeft nu met 41 bands, eigenlijk 47 optredens, want er zijn ook nog 6 sessies bij Omroep Venray. Is het eigenlijk al de grootste popronde die ooit in Limburg gehouden is. Dus ja, dat was niet helemaal gepland, maar zo is het gelopen en daar ben ik ook wel heel trots op. Het was uiteindelijk geen moeilijke keuze om de muzikale karavaan in het Centermeer te laten strijken. Ja, waarom niet? We hadden nog een zondag over en toen dachten we, waarom niet in Venray? Het is een hartstikke leuke plek volgens mij. Wat ik net hoorde dus bij het Oderpark, dat er gewoon 100 man al op de been zijn, zo vroeg in de middag. Ja, dat stemt heel gelukkig. We hebben Mark Gommans hier als ontzettend enthousiaste coördinator, die al een paar keer had aangegeven van, nou, ik zou ooit nog wel mijn eigen popronde willen organiseren. Dus ja, waarom niet Venray? Dus daarom eigenlijk Venray. Bands als Chef Special, Kensington, Dotan en Raccoon deden voor hun doorbraak ook mee aan de popronde. Een ideale mogelijkheid voor muziektalent. Alleen is het niet dat wij talenten ontdekken, maar talent meldt zich aan bij ons. Er is een aanmeldperiode tijdens de popronde, die is van 1 december tot 1 maart. En talentvolle acts kunnen zich daarvoor aanmelden. In het afgelopen jaar waren er ongeveer 1400 aanmeldingen. En daar zijn 137 acts uiteindelijk uitgeselecteerd die in die 10 weken met ons hebben meegetoerd. Er is wel één Venrayse artiest die zich ingeschreven heeft, dat is Demi Lotus. Alleen de voorwaarde voor de popronde is dat een artiest niet mag meedoen in de stad waar die vandaan komt. Want het is de bedoeling dat ze juist buiten hun eigen regio optreden. Dus Demi was de enige die ik niet mocht boeken dit jaar. Van de 1400 aanmeldingen werd uiteindelijk teruggegaan naar 137 acts. Hiervan was ongeveer een kwart te zien op de diverse podia in verschillende horecagelegenheden. Van deze acts was er eentje erg bijzonder. Wat wel heel bijzonder is dat er één band is die alle 40 steden speelt, Radio Eliza. En dat is nog nooit eerder voorgekomen, dus dat zou ik zeker gaan bekijken. Popronde probeert een locatie altijd 3 keer uit. Dus naar alle waarschijnlijkheid is er volgend jaar een nieuwe editie te verwachten. Als het door mij ligt sowieso, maar het zal vooral van de locaties en van het publiek afhangen. Als het publiek enthousiast is, waar ik blind van uitga, maar als de locaties ook zeggen, volgend jaar doen we weer mee. En misschien zijn er nog wel andere locaties die mee willen doen volgend jaar. Alles is mogelijk en ik ga er ook wel vanuit dat het goed komt.